gezien, het vangnet wat in de Nieuwe Maas hangt onder de Erasmusbrug. Het is pas opgehangen door All Seas en zij willen hiermee plastic afval en zwerfafval opvangen, zodat het niet als microplastics in de zee terechtkomt. Ga je mee? Dan vertel ik je er meer over. Ik sta hier bij Laura van All Seas en zij gaat ons meer vertellen over Catchy 2. Waarom is All Seas met Catchy gestart? Nou, wij als All Seas werken elke dag op zee en we zien dus ook de vervuiling van plastic op de zeebodem. Dus daarom hebben we besloten om daar iets tegen te doen. En daarom zijn we begonnen om systemen te ontwikkelen die het afval al in de rivieren opvangen voordat het de zee bereikt. Hoe werkt het vangsysteem? Het bestaat uit drie delen. Het is een drijvend frame en een opvangkooi en twee afleiders. En de afleiders zorgen ervoor dat plastic en ander afval geleid wordt naar de opvangkooi. De afleiders hebben ook onder water een zogenaamd onderwaterscherm, zodat niet alleen op de oppervlakte, maar ook onder water het afval in het opvangkooi terecht kan komen. Heb je dit idee al eerder toegepast? Ja, we hebben 2020 Catchy in Schiedam in de Vijfsluizen haven geïnstalleerd. En met dit systeem hebben we in 11 maanden ongeveer 88 kilogram per maand gevangen. Hebben we deze verwachting hier ook en denken we en hopen we hier nog meer te vangen, omdat we hier meer stroming hebben aan deze locatie. Wat gaan jullie met het plastic afval doen? We werken samen met U-Cycle en Holcim en met hun steun gaat het plastic verder verwerkt worden van hun circulaire oplossingen, om uiteindelijk van het afval betonblokken te laten produceren voor de kaderbescherming in Nederland. Ik ga nog even luisteren hoe Sirene, dat is de sopraan Isabella, Scholte het vel en plastic met haar gezang naar dit vangnet lokt. Wil je meer weten over deze technologie en andere ontwikkelingen in de Rotterdamse haven? Kijk dan op www.portofrotterdam.com/havenkrant. Doei!